Goedemorgen, kindjes. Vandaag eerste toets op de werkwoorden, zonder dat ik er ben. Dus dit filmpje om jullie daar zo goed mogelijk in te begeleiden. Eerst en vooral, je zal de toets zien door op het lesmateriaal te klikken. Ik kan op dit moment niet zien wat jullie in de agenda zien. Het is dus goed mogelijk dat jullie op dit moment nog niks zien in de agenda. Waarom is dat? Omdat het op dit moment nog onzichtbaar staat. In de verschillende groepen zal ik op een bepaald ogenblik een link in lesmateriaal, dus in jullie agenda, openzetten. Ik zet die open op één bepaald uur. En dan, het is een bookwidgets toets, dan zal jij die toets kunnen maken. Voor die toets heb je 10 minuten. Hij is zo ingesteld. Dus kijk naar de klok, de timer die afloopt. Bovenaan rechts in het hoekje is dat. Je geeft je antwoorden en je zorgt dat je uiterlijk 10 minuten doet over de hele toets. Je zal merken, dat klinkt misschien op dit moment kort, maar je zal zien dat dat echt meer dan genoeg is. Ik zou zeggen, denk goed na. Doe altijd het systeem dat ik samen met jullie in de klas heb gedaan. Je kijkt naar de naam van de tijd. Schrijf gerust... Nee, je kan niet schrijven, want het is een bookwidgets toets. Maar denk na eerste kolom, tweede kolom, dus 1 vorm, 2 vorm. Zit er een ei-klank in de naam? Dus is er een ei-klank in de vorm die jij mij moet geven? En 3, is het een tijd futuur of gelinkt aan de futuur? En zit er een R in? Hou die 3 in je gedachten en noteer dan je tijd. Check ook altijd je uitgang, dat je geen foutjes maakt. Il, zet daar geen S bij. Wat wil ik je nog zeggen? Als je moet vertalen, kijk altijd goed. Heb je die ge-vorm? Heb je die e-accent in het Frans? Of een andere uitgang van de participe? Als we samen in de lessen de toetsen voorbereiden, dan had ik het gevoel dat de meeste van jullie daar echt heel goed mee weg waren. Ja, dus ik verwacht eigenlijk een goede toets. Ik ben er niet. Stel, er loopt technisch iets mis. Dan panikeer alsjeblieft niet. We zijn erop voorzien. Als er technisch iets misloopt, dan staan jullie machteloos. Maar dan komt voor beide groepen een van de collega's langs. Die komt sowieso langs. Die gaat langskomen. Zij weten om hoe laat ik de toets voor jullie openzet. Dus zij komen nadien langs en zullen komen kijken of alles gelukt is. En indien het niet zou gelukt zijn, dan zetten zij een nieuwe toets voor jullie open. Dus vandaag kan je hem sowieso afleggen. En mocht er een reden zijn tot paniek, panikeer niet, je wordt opgevangen. Dan ga ik nu nog eindigen met te zeggen hoe je de toets zal zien. In digitale schoolagenda lesmateriaal zal je dus op een bepaald ogenblik, als je het nu nog niet ziet, oefeningen zien staan. En door daarop te klikken, kom je automatisch op de bookwidgets toets die voorzien is. Tot hier voor de werkwoordentoets. Dan wil ik jullie ook via dit filmpje laten weten dat ik nog een begeleidende film zal maken voor vocabulaire page 6, ook voor vocabulaire page 7. Ik zet die tegen vanavond in dit lesuurtje Frans. Ook lesmateriaal. Zo kan je het in de loop van het weekend bekijken. Want tegen dinsdag moeten jullie ook die 2 pagina's erbij kennen. Kindjes, ik wens jullie veel succes en ik herhaal, indien er een probleem is, stuur mij alstublieft een zwaardeberichtje, dan antwoord ik uiterlijk de volgende dag. Het is niet de bedoeling dat jullie met problemen zitten. Ik ben er,
Maar laat het mij dus zeker weten. Dag!